In deze video vertel ik je de basisbeginselen van het beschermen van hout. Oh, je was er al. Hoi, ik ben Ron van de Kokerijen. En in deze video ga ik je wat vertellen over de basisbeginselen van het beschermen van hout. Er zijn verschillende manieren om hout te beschermen. En de eerste vraag is natuurlijk, tegen wat wil je het beschermen? Wil je het beschermen tegen weersinvloeden? Wil je het beschermen tegen beesten? Wil je het beschermen tegen koffievlekken? Er zijn verschillende redenen waarom je hout kan willen beschermen. Het kan zijn dat je het gewoon nieuw wil houden, dat je het mooi vindt. En dat betekent ook dat er verschillende manieren zijn waarop je hout kan beschermen. Wil je alleen maar beschermen tegen beesten, dan kan dat in de fabriek voor je geregeld worden. Dan kan hout geïmpregneerd worden met chemicaliën waardoor de beesten het niet lekker vinden. Of het hout kan gemodificeerd worden tegenwoordig. Er zijn allerlei verschillende techniekjes voor. En die voorkomen keurig dat de beestjes in gaan groeien. En die voorkomen dus ook dat het gaat rotten, of in ieder geval ze stellen het een heel eind uit. Wat die technieken niet tegen beschermen zijn koffievlekken en weersinvloeden. Het hout wordt nog steeds grijs en de koffievlekken komen er ook nog steeds in. Bovendien is dat een techniek die je niet zelf kan, dus die laat ik even buiten beschouwing in deze video. Blijft over de bescherming tegen weersinvloed om het hout gewoon netjes te houden en bescherming tegen de koffievlekken. Eigenlijk zijn er in grote lijnen zijn er twee manieren waarop je hout kan beschermen. De eerste manier is dat je het inpakt in een plastic zakje. En wat je daarmee doet, is dat je, als dit mijn houtje is, dat je een plastic zakje op dat hout legt en dat beschermt keurig zolang het plastic zakje heel is. Op het moment dat er om een of andere reden een scheur in die plastic zak komt, en die zal er zeker bij buitengebruik, gaat die er een keertje inkomen, gewoon omdat het hout werkt. En als het hout werkt, maar het plastic zakje niet, dan schiet er een scheurtje in, een heel klein scheurtje. Kan het zijn dat er een waterdruppel hieronder komt en als dan ook nog het zonnetje er een beetje gezellig op staat te branden, dan krijg je hier beneden een soort broeikasje. En dat vinden schimmeltjes helemaal fantastisch natuurlijk, dus dan krijg je allemaal zwarte verkleuring hieronder. Wat je met een plastic zak doet, is dus inpakken. Dat is eigenlijk wat je met vernis en met verf doet. Is inpakken, behoorlijk dikke laag erbovenop. En dat beschermt keurig zolang je die laag maar netjes in stand houdt. Dat is optie 1. Optie 2 is dat we het hout niet gaan inpakken, maar dat je het hout helemaal vol gaat zitten proppen met olie. En wat je daarmee doet, is dat je een oliefilm aanbrengt, niet op het hout, maar in het hout. En die oliefilm, die krijg je niet kapot. En die plastic zak, daar kan ik een kras in maken, ik kan er een scheur in maken. Bij een olieafwerking kan ik op zijn hoogst een kras maken in het hout, maar verder eigenlijk niet. Of ik moet een kettingzaag pakken of een heel serieus stuk schuurpapier om een heel stuk af te halen. Betekent dat die oliebescherming, die houdt er langer vol. Die beschermt veel beter tegen vocht. Kan geen water onderkomen. Een oliefilm sluit niet helemaal af. Een laklaag is een plastic zak, helemaal gesloten. Onze olie, in ieder geval onze olie, zijn dat niet. Dat is niet een helemaal gesloten plastic zak. Die mag je vergelijken met een moderne regenjas. Dat betekent dat waterdruppels die er gewoon even langs komen fietsen, die blijven er gewoon gezellig bovenop liggen. Als je van zo'n moderne regenjas een vijver zou maken, dan komt er wel degelijk op een duur water erheen gedruppeld. En dat is bij ons niet anders. En dat is prettig. Want als er nog vocht in het hout zou zitten, dan kan dat gewoon dwars door die regenjas gewoon verdampen. En dan ben je daar vanaf. Andersom ook. Als er toch ergens een scheur in komt, waardoor die waterdruppel er toch in kan, kan dat op een duur ook gewoon op zijn gemakje eruit. In tegenstelling tot een laklaag, als daar een waterdruppel onder zit, die kan er eigenlijk niet meer uit, alleen door het scheurtje waar die terecht gekomen is. En voor de rest blijft hij er gewoon gezellig zitten en dan wordt de laklaag er op een gegeven moment gewoon afgedrukt. Qua bescherming is olie dus een heel stuk leuker. Maar er zit ook nog een keerzijde aan. Je ziet dat bij die laklaag zit er een dikke laag bovenop. En dat betekent dus ook dat het zonnetje, wat uiteindelijk alles kapot maakt, dat is de grootste boosdoener in dit verhaal, dat het zonnetje best veel werk heeft om heel die laag kapot te krijgen. Bij olie zit er eigenlijk maar een heel dun filmpje op het oppervlak, eigenlijk gewoon bijna niks. En dat betekent dus ook dat het zonnetje dit laagje redelijk snel afgebroken heeft. En als het afgebroken is, dan hebben we kaal hout. En dat kaal hout dat zal gaan vergrijzen als je voor de rest niks gaat doen. Nou, het kan zijn dat je dat mooi vindt, dan is dat prima. Het kan ook zijn dat je zegt van ja, dat is eigenlijk niet mijn ding, dat wil ik eigenlijk niet.
Ongeacht het vergrijzen is de bescherming dus nog steeds intact, want die oliefilm zit als het ware onder, de grond, onder het oppervlak. Zeg, ik vind het vergrijzen wel mooi, doe je voor de rest eigenlijk niks en het hout wordt gewoon grijs, terwijl het nog steeds keurig beschermd is. Zeg je, ja, maar dat is eigenlijk helemaal niet mijn ding, dat grijze, ik wil het eigenlijk gewoon nieuw houden. Dat betekent ook dat die toplaag van die olie regelmatig eventjes aangevuld moet worden. Dat is heel weinig werk, dus gewoon een doekje even nat maken met olie en eventjes afnemen. En wat je daarmee doet, is dat je die toplaag eigenlijk gewoon weer in ere herstelt. En dan kan het zonnetje weer een paar maanden vooruit. Betekent dat ik dat bij olie vaker moet doen dan bij lak, gewoon omdat het veel groter is. Betekent ook, als ik één keer serieus in de olie heb gezet, is het onderhoud daarna eigenlijk stelt niks voor. Dus alleen even die spinnenweb en de vogelpoep eraf en even een doekje eroverheen. In tegenstelling tot een laklaag hoef ik niet zo vaak te doen, onderhoud plegen. Maar als ik dat moet doen, heb ik een goede kans dat ik heel die laklaag weg moet halen of op zijn minst serieus moet gaan zitten schuren en dan meerdere lagen aanbrengen. Dus het is een beetje net wat je wil. Als je een filmpje over glans al gezien hebt, dan zul je ook zien dat een laklaag dus makkelijker glans geeft dan een oliefilm. Heb je het filmpje nog niet gezien, moet je straks maar even kijken. Dit is een filmpje over glans, gaat je alles vertellen hoe je glans maakt en hoe je daarmee speelt. Dit is eigenlijk een beetje de basis van de houtbescherming. Dus kies je ervoor om hem in te pakken in een plastic zak, dat doe je met verf en vernis. Of kies je ervoor voor een betere bescherming voor olie, maar dat betekent dat je wat frequenter moet gaan onderhouden. Dat is een beetje keus, dus het is geen goed of fout, het is gewoon wat je het zelf het mooiste vindt. Over het algemeen gaan de lakken en de vernissen die worden een beetje hogere glans. Dat ziet er echt uit alsof het afgewerkt is. Een olieafwerking ziet er over het algemeen heel natuurlijk uit. Eigenlijk gewoon een prachtig stuk hout en niet meer dan dat. Betekent ook dat als je het hout één keer volgepompt hebt met olie, en dat is wat je met olie wilt doen, zoveel mogelijk olie erin. Boodschap is eigenlijk als het hout één keer vol zit met olie, past er geen olie meer in. En als er geen olie meer in past, past er ook geen koffie meer in. En dat zorgt ervoor dat die koffiekop die omgestoten wordt, dat die er gewoon braaf bovenop blijft liggen. En die kun je gewoon afnemen zonder dat je vlekken in je hout gaat krijgen. Betekent ook, als we een stuk hout af gaan werken, dat de eerste klap is een naam te waard. Als het hout nog kaal is, probeer je die eerste laag olie die je aan gaat brengen, die probeer je zo diep mogelijk erin te krijgen. Want hoe dieper je die erin weet te krijgen, hoe beter je totale bescherming gaat worden. Betekent ook dat je wel meer lagen, hoe dieper je die eerste laag erin krijgt, dat je meer lagen nodig hebt voordat het hout helemaal vol zit. Maar als het dan een keer vol zit, dan zit het ook vol en weer een prachtige bescherming. En ook daar ga ik een beetje mee stoeien. Het is iets anders of ik een keukentafel af ga werken als ik een gezin heb met 10 kinderen en 4 honden. Dan probeer ik zoveel mogelijk olie erin te frummelen en dan heb ik een zo goed mogelijke bescherming. Datzelfde doe ik natuurlijk voor een tafel die buiten komt, een van mijn buitenmeubelen. Is iets heel anders dan dat ik bijvoorbeeld een televisiekast heb die alleen een beetje mooi staat te staan in de kamer en voor de rest eigenlijk niks staat te doen. Dan heeft het helemaal niet zoveel nut om daar enorm veel olie in te pummelen. Als dan alleen de bovenlaag gevuld is, dan is het eigenlijk al genoeg. Dan kan ik gewoon een keertje netjes schoonmaken en voor de rest eigenlijk gebeurt er niks. En gooit er toch eens een keer iemand een keer iets overheen, dan neem je dat even af en dan is het probleem ook opgelost. Zo kun je een beetje ermee stoeien. Het is een beetje de basis van het hele spelletje. Er komen nog meer video's, of er zijn nog meer video's, dus meld je even aan voor ons YouTube kanaal of kijk op onze website of de website van een van onze dealers voor nog meer informatie. En heb je een concrete vraag over het project waarmee je bezig bent, stuur dan even een mailtje, daar gaan wij naar kijken. Heb je leuke ideeën voor andere video's of heb je nog vragen dat je denkt, dat zou ik ook nog willen weten, stuur ook dan even een mailtje, dan gaan wij kijken of we er iets mee kunnen. Alvast heel veel plezier met de klus en tot de volgende keer.